Zolang als er vriezen binnen, wordt er schepen gebouwd. En dat maakt het dus tot de beste scheepsbouwers van de wereld. Tegenwoordig ben er in Friesland zo'n 100 scheepswerken. En ik had er zelf meer dan 10 in werken. En ik zal jem zien letten wat daar al je gebeurt. Dit is scheepsbouw voor beginners. Machtig! Goeiedag mensen. Ik ben hier bij Damen Ship Repair in Haas. En het wordt Ship Repair. Nou ja, dat zei het al een beetje. Ze repareren je schepen. Hele grote schepen. Ik ga je het aanpraten met Douwe van Velzen. En die is constructiebankwerker, maar hij doet je nog volle mee. Hey, goeiedag. Goeiedag. Hey, Emiel. Douwe. Douwe. Welkom. Wat hebben we hier al hier op de planning? We gaan vandaag keihard aan het werk. We gaan het lekker warm krijgen in deze koude dagen. We gaan een boegschroefje doen. We gaan een lift droog zetten. Dan wordt dat dus eerste putje? Ja, dat was ons eerste put. Ja, we hadden vol van een beetje nu we filmen, dus nu is het weer donker. We gaan vandaag een schip droog zetten. Dat is al de eerste klus. Droog zetten? Ja, heb je dat een keer meegemaakt? Ja, dat ga ik hier wel eens doen, want hier is echt een lift en die komt gewoon uit de groene wei, hè? Ja. Uit het waterwei. In principe komt hij uit het water, komt hij omhoog. Juist, en wat met witwaan dan? Wij gaan vandaag focussen op het omhoog brengen van de lift. Als je het leuk vindt. Ja, tuurlijk. Ik moet alles een keer in gaan. Dus ik ga wel zien mooi, hoe die lift omheen komt, maar ik ga hem nog nooit zelf bezinnen. Dus, Dat is wel indrukwekkend. ja, mooi man. Nou, die zijn we dan in de controlekamer. Oh, En hier hebben we het bedieningspaneel. oké, van de lift. Mijn collega Richard, die heeft er heel veel verstand van. Ah, goeie. Hoi. Emiel, Richard. gaat het ook wel eens fout? Oh, nee, eigenlijk nooit. Nee. Dat zal de eerste keer wezen. En waarom moet dit skip hier op helling? Voor de boegschroef. Moet het eruit? Hij moet er helemaal uit. Oh, vet. Wordt een uitdaging. Ja, De eerste keer is altijd leuk. oh, die eerste keer. Nee, voor jou hè. Oh, zo. Niet voor mij. De eerste keer altijd spannend. Ja. Doet geen pijn wel? Nee, zeker niet. Zeker niet. Dat zei ze gek altijd. Oké, nou. Ja? Ga die omhoog? Eén keer drukken? Ja, drukken. Ja? Ik hoor wat. Pauze? Staat hem op. Oh. Mooi. Dan nou 20 centimeter per minuut. Die omswitsen. Ja, dan gaat het sneller. Dan gaat het sneller. Ja. Nou gaat het lift sneller Dan omheen. gaat hij sneller omheen. Ja. 40 centimeter per minuut. Nou, de eerste taak van vandaag is de boegschroef. Ja? Zoals ik je verteld heb, moet hij eruit. Die zit hij. Oh ja. En we gaan zo meteen het schip in en dan gaan we omhoog halen. Oké, nou, let's go. Daar gaan we. Nou Emiel, Zo. zoals je ziet hangt de boegschroef al los. Oh, dit is hem al. Ja, het schip is er mee bezig geweest en hem zelf al losgekoppeld. Ah, dat scheelt dus weer werk. Makkelijk hè? Bijzig nog. Zo kan je het wel makkelijk verdienen. Ja. En de taak van ons is om nog even verder te hijsen, over te pakken en uiteindelijk naar buiten Oké. te brengen. Ja, want de kraan die op de wal staat, die kun je naar Die kan niet beneden komen inderdaad. Oké, je moet alleen nog daar even heen. We gaan hem omhoog brengen door middel van een takel. Het gaat helaas per hand. Oh, er zit aardig wat gewicht Ja. op. Hou je hem nog vol? Jawel. Komt er gewoon een baas, hè? Ja, gaat mooi. Weer wisselen of ben je een echte vent?
Beide. Oké. Nee, kom door. Ik mag nog iets eens. Ik zal hem terug zetten. Ja. En bijna. Nou zijn we er hoog. We zijn op zijn hoogst. Maar zoals je kan zien zijn we nog niet hoog genoeg. Nee. Kijk, de situatie bekijken, we weten dat we hem daar kunnen overpakken. Of als het hekwerk weggehaald kan worden, kan het weggehaald worden. Dan heb je helemaal makkelijk. Nou, als een snijbrander. Hoppa. Nou, dat is hem. Net gek. Nou, zoals je weet, we gaan zo meteen met de kraan van het dok gaan we naar boven hijsen. Gaan we hem overpakken. En dat moeten we bij een aanwijzing geven, want de kraan kan natuurlijk niet alles zien. Nee. En daar hebben we een portofoon voor. De grootste tip is ingedrukt houden, 1 seconde wachten en dan pas praten. Oh, daar komt de hekel. Goedemiddag, Anne. Goedemiddag. Ja, Emiel hier, hè? Ja, zeg het maar. Nou, we zullen even een boeskroefje eruit takelen. En nu kiest de hek wel even met 4 letten. Over. Dat komt er al. Ja, kist er weer. Ja, mooi zo. Even heel voorzichtig hijsen. Oh, Kijk, en dan kunnen we deze weer laten zakken. ja. Kijk, dat Die is vrij hem. te hangen. Dat is hem. Nou, voorzichtig maar omheen. Wat mooi dat ze eerst een lookje in maken had. Ja, dat is makkelijk hè? Anders moest hij via de trap op mijn schouder. Oh, ja, we zijn los. We pikken even de nieuwe boekschroef in. Dus dat kunnen we gelijk even doen. Ja, mooi. Ja, ik is een 4 letter, hè? Hangt hij mooi in het midden? Ja, ja. Dat was hem. Best genoeg. Nou, gaan we dat op plak. Op naar het volgende klusje. En dan nu is de rubriek BIDDWF. Belangrijke informatie die is direct weer verjest. De snelste boot ter wereld is de Spirit of Australia. Die kan 411 kilometer in toeren. Dus als je een keer 411 kilometer varen mast, maar de hasmanoerke, dan komt dat mooi uit. Zo, Welkom in de bankwekerij. de bankwerkerij. Dit is onze werkplaats. Ja. En hier gaan we beginnen aan putje nummer 3. Zoals je kan zien ligt daar een mooie afsluiter op de werkbank. Ah, Die gaan we uit elkaar halen, controleren. En ervoor zorgen dat die hopelijk werkt of een nieuwe bestellen. mooi. Dan sluiten we hier het aan met een afsluiter. Precies. Wat sluit dit ding nou precies aan? Dit is een afsluiter tussen 2 leidingen. Nou, daar gaat hij dan. Oh, dit zit net niet eens Oh, dan heb je bordvast. geluk. Ja. Ja, maar ik ben gewoon heel sterk. En dat kan ook nog. Hoe bist u eigenlijk in dit werk bedaard? Het heeft een hele tijd gekost voor mij. Ik heb, voordat ik in loondienst zat, ben ik ZZP'er geweest. Alleen om mijn sector te kiezen. Ja. Of je nou in de auto's gaat of in schepen, het is allemaal wel een beetje anders. Het blijft sleutelen, maar je bent elke dag met wat anders bezig. We hebben heel veel projecten gehad met ZZP'ers zijn. Dan ben ik hier geweest met het project van de marine, de schepen. En ik bleef er maar bij komen. Ik ben al 4 jaar lang als ZZP ben ik hier wel langs geweest. Vandaar dat ik hier ben gekomen. Oh, en toen denk je van, nou, dit is een mooi plakje, Ja, hier blijf ja, ik dat is, echt mijn passie, is mijn passie geworden en ook een beetje hobby. Ik ga van mijn hobby mijn werk Ja, maken, ja. maar du was van die werk niet een hobby maken eigenlijk. Ja, in principe wel. Ja. Deze steken we er gewoon wat tussen. Nou, En dat was hem al. plop, dat was hij Dat al. was hem al. Plop, zei hij. Trek hem eruit. Oh ja. Het is wel zien dat er net heel onnaai meer is, hè? Nee. Maar ik vind hem er redelijk netjes uitzien voor, voor lang in meegedraaid heeft. Oh, doe denkt dat deze klep nog wel een rondje maken. Ja. Beetje omhoog. Ja, dan gaat hij alweer. Ja, oké, die zit erin. Ja, dan druk ik hem aan. Vroeger dan schaffen maar inhalen en met die oren werken we gewoon terug.
En toen ging de wekker. Nou, ik zou ze net te vast draaien, dan krijgen ze hem nooit weer los. Met die krachten van jou denk ik dat ze afknappen. Net gek. Dat was hem, hè? Dat was hem. Nou, douwe jongen. Nou, Dat wie met dijken wel even, of dat net? was een mooi dagje, hè? Ja. Nou, koers me er wat bij halen, of... Als ik zo nadenk... ik zou wel als collega willen hebben, hoor. Oh, Ja, shit. dat nog wel. Dat nog ben een wel. goede bericht, Ja. jongen. Maar weet, als het nog al je misleerd in de muziek, dan zou ik nog wel eens weg. Sjug nieuwe weken weer naar Scheepsbouw van beginners. En sjug op omroepfriesland.nl van meer afleveringen.